De ondernemersprijs wat eerst Friesland 2012 gaat naar Dokkum. Oh, hey. En wil naar café en restaurant de Paswoorden. Dames en heren, ondernemersprijs Noordoost-Friesland 2012. Hotel, restaurant, café de Paswoorden. Sabina, even begin. Fantastisch, echt weer. We hadden het echt net verwacht. Ja, helemaal geweldig. We zijn zeer vereerd. Wij gaan het deel zetten met de mensen die door de jaren heen bij ons werken, met ons werken. Wij doen het met ons alle jaar, want zonder al die lietse schakeltjes kennen wij niet. Dit is echt een soort bekroning van op wat we mee bezig zijn. Dat het dus blijkbaar wel waardeerd wordt.